Silke en ik ben 10 hier en op de versierde fiets zitten. Praten Fries. Nou, wil je zelf fietsen maken met die echo praten? Ballonnen en ja, Maar wie ga je? ja, mij Aniek, Silke en Jana en Hedwig en Bente en ik. Hoi, ik ben Douwe Starkenburg en ik ga naar het Laus College in Boetenvast. En dit is mijn maat en die gaat naar het Laus College, ik in Boetenvast en deze gaat naar Kop. En we gaan naar IR. Ja. En dat is een hele coole squal. En Kolmek. Ja, Kolmek. Ja, Kolmek valt maar wordt. Nee, dat is ook